Vrijdagavond vond de herinneringsavond van de carnavalsvereniging Sporrimmer plaats. Tijdens de avond kwamen veel artiesten het podium op, waaronder het legendarische duo Krat en Petran. Dat voor de jongere kijker misschien niet zo bekend. We hebben zien een humoristisch duo altijd geweest die veel opgetreden hebben. De zittingen overal langs, hè. S'avonds optreden bij de zittingen. We hebben overal gestaan. In de kleine betonte zalen, in grote zalen, de Schouwburg onder andere in Venray. Dus dat was een hele happening, ja. En een ervaring. Ja. Hoe is dat duo toen de tijd eigenlijk ontstaan? Nou, het is eigenlijk begonnen op de Herringschellenavond in Oelderen bij de carnaval. Daar kwamen we elkaar tegen, hebben we wat gezongen met elkaar en toen dacht ik, daar kunnen we wel een duo mee maken. En zo is het begonnen. Ik wil je toch eens even over onze Ties hebben. Wat is er met onze Ties was in het weekend bij ons thuis. Ja. En er was weer aan het klagen graad en aan het knooien en aan het klagen. Je zegt, oh Petran, ik heb toch zo'n pech in mijn leven. Je zegt, mijn eerste vrouw ging met een andere van deur. Ja. Mijn tweede vrouw ging in het klooster. Ja. En met deze ben ik getrouwd zitten. Tussen 1980 en 1990 traden Krat en Petran jaarlijks op in Circus Muk en waren in Limburg en Brabant graag geziene gasten. Of we het duo nu weer vaker tegen gaan komen, het zou zomaar kunnen. Het is in principe de laatste keer, maar wij zeggen al tegen hen, wie het doet het nooit. Dus dat laten we maar even in de midden. Hè? Je zou een hypotheek op veel te groot. Knallen weer. Staat de deur op de bank geregeld rood. Knallen weer. Is zo'n buurmens en een vreemde ploeg. Knallen weer. Ik wil niet gedaan hebben knallen. Maak van een mug en olifant. Olifant gekund. Niet sterk Wat verwerken jullie vanavond hier? Een volle zaal heb ik begrepen in ieder geval. Dus, en het is een herinneringenavond. Dus herinneringen van vroeger, dus toepasselijk voor ons. De herinneringen van vroeger, we doen alle liedjes. Ook meewerk doen we erbij. Ja, dat gaan we vanavond brengen en hopelijk dat we de mensen dat kunnen amuseren. De Sporrimmer bestaat al hier 11 jaar. Bij de pielaars roepen ze dat gaat niet meer. Maar dat komt omdat ze zelf veel jonger zijn. Die waren mooi nooit zo anders wij en dat doet pijn. Dat zie nog een scherpe tekst gedaan. De boodschap die ze aan alle carnavalisten mee willen geven is: Blijven lachen, dat is het belangrijkste. Blijven lachen, dat is heel belangrijk. Zeg Raad, had ik al verteld dat wij ook een nieuwe nagavatie gekocht hebben? En wat? Weet wel vrienden auto met een nagavatie? Oh ja? Ja, wij gooien de gebruiksaanwijzingen altijd weg hoor. Dat is niet zo slim, Maar joh. het is een keer beter niet kunnen doen. Denk het ook niet meer. Nou, in ieder geval, we gingen lezen nog eens een trend, daar woont die meester hoor. Ja. Achteraf, dat is pas verhuisd. Ze woont achter in de pers. Ja, ja. Ah. En we wisten niet goed wat hij wonde. Ik zeg, Tru met je, geen rijdt. En dan bedien ik de nagavatie. Ja. Ik draai aan die knopjes gaat, we rijden aan, komen bij een kruising. Komt er in een keer een vrouwke die zegt, Xing wing wong van waar. Maar dat is toch Chinees? Ja, Hoe nou een Chinees in de weg biedt de mensen? ja, dat zei Tru ook al, ja. Zei Tru ook al, dus ik werd draaien aan die knopjes, stutter Duits. Doe dat maar, zei Tru, dat verstaan we allebei. Duitsers weten overal de weg, dat was in de oorlog ook al zo gezegd. Ja, dat is ja. De Muk is met 88 jaar nou een oude koe. Een koe die ruikt al af en nooit is boe. Proficiat van ons drieën en dat je nog hier een Muk bestaat. Voor olie hebben wij de beste ver gedaan.
dat jullie ervan genoten hebt. Wij hebben het in ieder geval wel. Jullie waren een geweldig publiek. Mensen, Grat is nou, Grat en Petran op en bergen. De heelste van de standaard af. En misschien zien ze wel nooit meer terug. Maar bij ons weet het ook nooit. Grat gaat het, jong. Nee, hij heeft pech vanavond, mensen. Met de repetitie lukte hem dat direct. Echt wel. Maar als er bij ons ook niks misgaat, dan is het geen graden bedaan, hè? Dus, voor nu zeggen wij...